En dan houden jullie het een beetje over. En inmiddels is de Brit begonnen. Louis Smits, 22 jaar. Kijk eens, door de handstand heen. Heel rustig, heel beheerst. Alles op één beugel. Oh, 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 de benen uit elkaar. Kan hij dat ritme weer herstellen? Ja hoor, dat is knap hoor. Krijgt hij ook een aanmoedigingsapplaus, want het publiek is een kennispubliek hier. Kijk, nu gaat hij een transport maken naar de andere paardeinde. Hoeveel keer die handen wel niet verplaatst, hè? Transport op en tussen de beugels. Nu achterwaarts. Ja, ja. Oh, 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 oh. Hij wilde het te lang wachten. Hij wilde naar het andere paardeinde, naar het vers verwijderde paardeinde toe. Want dan krijg je namelijk een hogere moeilijkheidsgraad. En dat ging hem net niet lukken, want hij was niet goed in balans. En dan is het nu een soort val. Ja, dat is een ernstige fout van Louis Smits. Die we al 3 keer in een WK-finale hebben zien staan. Hij won brons in 2007. Hij won brons bij de Olympische Spelen. En hij was 8e in 2009 in Londen. Dat was natuurlijk jammer in eigen land. Maar hij won vorig jaar zilver in Rotterdam. En nu gaat het heel goed tot de afsprong. Nou, hier even de benen uit elkaar. Dat is 3/10 punt. Kijk, maar hier wil hij en dan wil hij naar het andere paardeinde toe. Hij wil overstappen. Kijk, en hij zoekt zijn balans en het gaat hem niet lukken. Had hij nou maar eerder gestopt. Maar ja, dat is nakaarten, dat is makkelijk. Van achter de zijlijn kun je dat altijd. Ja, het zat er net niet in. Voor de 22-jarige man uit Peterborough. Had zich als tweede geplaatst voor deze finale. En dat is een plek die, naar mijn gevoel zeker niet zal halen. 15.066, dan sta je voorlopig eerste. Maar wel met het accent op voorlopig. De derde deel.